zelf over zijn grote ding. Organiseren! Erik, Frankie meer voor je coachen met sukkelbal. Hij gaat lucht dekken daar. Zet hem voor je. Hij staat lucht te dekken. Jochem staat lucht te dekken. Zet hem nou voor die voor jou. Kaatsen. Rust aan de bal. Kom vrij. Niet naar die man toe lopen, Frank. Niet vrij komen. Binnen Maarten. Kijken. Goed Niels. Zak door Niels. Hoi. Met de landman. Vragen zijn dat je moet die bal willen hebben. Ja. Heb je weer de hele vlag, hè? Ja, die vlag in wel gelijk Ja. op. Die vlag in gelijk op. Hey, hey, sta eens niet te slapen, maar bos. Sturen. Kom op. Oh ja. Hey, Floris. Hey, tempo. Door. Willen remmen. Voor die stuit pakken, Pet, voor die stuit. Oh ja, nog een keer pakken, nog een keer Pet. Patrick pakken. Lekker Maarten. Jij weer Patrick. Het is één bal. Niks zeggen!